Hallo mensen van Darkside en welkom bij deze €650 gaming PC build. Een goede gaming PC bouwen voor 2000 van deze schatjes is natuurlijk niet echt moeilijk. Dus vandaag zit ik hier voor mijn camera om jullie even te helpen met een build te maken voor een €650 gaming PC build. Ik heb mij de afgelopen dagen bezig gehouden met een zo goed mogelijk een gaming PC build samen te stellen voor jullie voor €650. Let's get started. En laat ik maar beginnen met het moederbord voor deze PC build. Qua moederbord heb ik gekozen voor het MSI B250 PC-made moederbord. Is natuurlijk een Kaby Lake moederbord dat begin deze maand is uitgekomen. Dus het is nogal een vrij nieuw moederbord. Het heeft natuurlijk de 1151 socket dat bij alle moederborden van de B250 chipset natuurlijk het geval is. En over het algemeen vind ik het een heel mooi moederbord eruit zien. Het is echt wel een moederbord met goede stroomvoorziening. 6 stroomfases als ik me niet vergis zitten erin. Ja, 6 stroomfases zijn allemaal ook passief gekoeld. Alles is mooi passief gekoeld. Dus dat is een heel stabiel moederbord waarop dat je in de toekomst ook echt wel nog kunt voorbouwen voor het geval dat de CPU die ik genoemd heb niet voldoende meer blijkt te zijn voor u. Dan kunt je nog perfect een andere CPU die krachtiger is in deze build steken. Dat is een van de redenen dat ik zoveel geld heb gestoken in dit moederbord, alhoewel dat dit niet zo'n dure build is omdat je daar dan echt nog comfortabel op kunt voortbouwen in de toekomst. Dit is echt wel een moederbord waarvan dat je over een aantal jaar nog kunt zeggen van kijk, ik steek er eens wat duurder in, want ik ben beginnen met video's bewerken en zo. Dat kan allemaal perfect, zonder dat je zorgen moet maken over of dat moederbord daar wel goed gaat op reageren op die processor. Dat is allemaal geen probleem met dit moederbord. Verder is dit een full-size ATX moederbord met een Realtek ALC 88-7 codec. Het is niet zo'n denderende codec, maar hij is wel gescheiden van de rest van de printplaat van het moederbord. Dus het geluid zou op zich nog voldoende moeten zijn. En mocht dat niet zo zijn natuurlijk, zij vrij om een aparte geluidskaart te installeren. Heb ik persoonlijk ook gedaan met mijn persoonlijke PC-bus. Dus het is zeker niet verkeerd. Qua netwerkaansluiting is het dan wel weer een heel goed moederbord. Het is een Intel i219V aansluiting. Het is een heel goede internetadapter dat erin zit. Dus Intel heeft hele goede drivers. Hele efficiënte internetadapters. Over het algemeen, ik ben geen fanboy of zo, maar vind ik persoonlijk dat de Intel adapters echt wel de beste adapters zijn. Dus dat is zeker wel een positief punt van dit moederbord. Dat de internetaansluiting een beetje betrouwbaar is. Dat er goede drivers voor beschikbaar zijn. Dat het efficiënt werkt. Dat niet al te veel CPU verbruikt en zo. Hele goede zaak. Voor de rest qua aansluitingen zien we 2 PCI Express 16x sloten 3.0 natuurlijk. Zien we ook 3x PCI Express 1x slot. Dan zien we nog 1 PCI Express slot dat er om een of andere reden ook nog in zit. Niks gebruikt dan ook, dus ik heb geen flauw benul omdat ze dat er nog op steken. Maar het zit erop, mocht je het gebruiken. 6 SATA 600 poorten. En deze vind ik echt wel heel verbazingwekkend voor deze prijsklasse. 2 M2 sloten die 32 gigabits ondersteunen. Dus voor toekomstige SSD's kan dat heel handig zijn dat er echt zo van die hele snelle M2 sloten op zitten. Dus dan kun je echt wel heel snelle SSD's insteken. Je hebt ook 4 DDR4 RAM sloten, dus meer dan genoeg uitbreidmogelijkheden qua RAM voor in de toekomst. 2x USB 2, 4x USB 3 en 2x USB 3.1 op de achterkant is heel mooi. Opnieuw is dat je niet veel ziet op deze prijsklasse. USB 3.1, waarvan dat er ene ook een USB type C connector zit. Zo een van die nieuwe USB adapters die je in beide zijden kunt insteken. Kan heel handig zijn, heel mooi om te zien. Maar een moederbord is natuurlijk volkomen nutteloos als er geen processor in zit. En qua processor heb ik een heel opmerkelijke keuze gemaakt en sommigen van jullie gaan enorm verschieten van Kilian, what the fuck doe jij nu als je het mij hoort zeggen, maar ik zal het zo zeggen, wacht even tot ik mij kan expliceren, want ik heb echt wel mijn reden waarom ik het zo gedaan heb. Qua processor heb ik namelijk gekozen voor de Intel Pentium G4620 processor. Is een Kaby Lake processor die op 14 nanometer is gebakken natuurlijk, met een socket 1151 natuurlijk, anders past dat natuurlijk niet. Zou heel onvoordelig zijn natuurlijk als het niet past. Maar waarom heb ik in godsnaam gekozen voor een Intel Pentium processor? Ik zal zo zeggen mensen, in het verleden zou ik zelf ook nooit een Intel Pentium gestoken hebben in gelijk welke build eigenlijk. Maar met de nieuwe Kaby Lake generatie die onlangs is uitgekomen, is er echt wel iets drastisch veranderd met deze low-end
Pentium chips. Namelijk, ze hebben hyperthreading gekregen, wat dat ervoor gezorgd heeft dat die 2 cores nu wel 4 threads hebben. En dat maakt echt wel een groot verschil qua performance. Dat heeft ervoor gezorgd dat de higher-end Pentiums, zoals dat deze processor ook is die ik erin gestoken heb, dat die eigenlijk zo goed als gelijk staan aan de i3-processoren die ik de vorige keer in mijn beeld heb gestoken. Maar de prijs is wel zo goed als gelijk gebleven. En qua price-to-performance ratio vind ik het dus over het algemeen veel interessanter dan de Intel i3-processoren die in games vooral eigenlijk amper beter scoren. Dan spreekt je echt over een paar FPS verschil. En dan betaalt je daar dan wel 30 à 40 euro meer voor. En dat vond ik het persoonlijk echt totaal niet waard. En zoals ik daar juist al zei, als je in de toekomst wat zwaardere dingen begint te doen, of die Pentium blijkt dan toch niet snel genoeg te zijn, dan kun je nog echt wel upgraden. Het is echt wel een moederbord dat erop voorzien is om ook Intel i3's, i5's en misschien zelfs i7's aan te kunnen. Is allemaal geen probleem. Verder de specificaties van deze processor. Zoals ik al zei, hij heeft 2 cores die gehyperthread zijn naar 4 cores. Dus elke game zou je perfect op moeten kunnen spelen. Qua FPS denk ik niet dat je echt wel veel verschil gaat zien. Qua klokfrequentie draait hij op 3,7 GHz, wat dus eigenlijk gelijk staat aan de i3 6100 die ik de vorige keer gebruikt heb in mijn beeld rond deze prijs. Verder 3 MB L3 cache. En dan verder hebben we natuurlijk ook de Intel HD Graphics 630 die je kunt gebruiken natuurlijk als je videokaart sterft om de een of andere reden, als die geen goesting niet meer heeft om voor te doen met u te dienen. En deze keer ben ik er ook in geslaagd om een echte SSD in deze beeld te steken. Ik ben er namelijk in geslaagd om een ADATA Premier SP 550 120 GB SSD in deze beeld te steken. Dat zou voldoende moeten zijn om toch Windows op te zetten. Ik denk dat dat ongeveer een 20 GB opneemt. En daarnaast kunt je natuurlijk al je meest gebruikte programma's opzetten. Kunt je misschien de game opzetten waar op dit moment echt aan bezig bent. Dat er ook veel sneller opstart. Nu mensen, ik weet 120 GB is niet veel. En sommigen van jullie kunnen dan misschien denken van, is dat dan wel de moeite? Maar mensen, ik ben echt wel van mening, een SSD maakt zo'n enorm verschil qua opstarten van alles, van Windows, van uw games, van uw programma's, gewoon van de algemene responsiviteit van uw computer. Dat maakt echt zo'n groot verschil. De computer van 5-6 jaar geleden met een SSD zal veel sneller opstarten dan een computer met een traditionele harde schijf die vorig jaar pas is gebouwd. Dat maakt zo'n groot verschil. Ik wil echt wel geen PC-builds niet meer bouwen zonder een SSD erin. Verder qua specificatie, zoals ik al zei, heeft 120 GB in theorie. In praktijk zal het ongeveer iets van 110, 100 GB zijn. Is altijd zo natuurlijk. Het is gebouwd met TLC-geheugen. Dus natuurlijk 2,5 inch SATA 600 schijf. Helaas geen M2. Maar natuurlijk als je zo'n snelle M2 schijf wilt in de toekomst, kunt je die er natuurlijk ook altijd insteken. De controller van deze SSD is een Silicon Motion SP 2256. Er zit 3 jaar garantie op. 256 MB cache. Verder vind ik het gewoon een erg snelle SSD. Ik heb tests gezien. Het is echt wel een snelle SSD voor zijn prijs. Het is echt wel een SSD die heel vriendelijk geprijsd is, maar die toch echt wel nog die typische SSD prestaties te bieden heeft. Het is niet zo een van die SSD-schijven die echt zo zodanig traag is dat je eigenlijk amper merkt dat het een SSD is. Het is echt wel een SSD. Er zijn snellere schijven beschikbaar, maar die kosten opmerkelijk meer. En om die reden heb ik dus voor deze 750 euro PC-beeld gekozen voor deze ADATA Premier SP 550. Nu natuurlijk gaat 120 GB voor de overgrote meerderheid van jullie niet genoeg zijn om al jullie vuile video's op te zetten en jullie overige games natuurlijk. Dus heb ik er natuurlijk ook voor gekozen om een harde schijf bij deze SSD te pairen. En deze keer heb ik gekozen voor de Seagate Barracuda 1 TB harde schijf. En dan heb ik het over dat nieuw model dat onlangs pas is uitgekomen. Intussen zijn de benchmarks uitgekomen over deze harde schijf. En hij is echt wel voor naar de schijf dan toch echt wel heel snel. Ik zie snelheden die toch echt wel voor zijn prijsklasse heel goed zijn. Verder is qua specificaties natuurlijk een 3,5 inch desktop schijf van 1 TB die op 7200 toeren draait. Hij heeft ook 64 MB cache, wat dat dubbel zoveel is als dat ik de vorige keer in deze beeld gestoken heb op dit kanaal. Hij heeft ook 2 jaar garantie en zoals ik al zei, hij is splinternieuw, dus dat is ook wel heel leuk om te weten dat het echt zoiets dat net is uitgekomen met al de laatste technologieën.
in. En voor zijn prijs vind ik hem echt wel nog heel goed. Dus meer moest ik eigenlijk niet weten om voor deze harde schijf te gaan. Nu natuurlijk, zijt je niet zo'n fan van Seagate. Normaal gezien denk ik wel dat dit een goede schijf zal zijn. Er zit 2 jaar garantie op. Ik denk wel dat dat in orde komt. Maar mocht je niet zo'n fan zijn van de Seagate schijven, dan kun je natuurlijk ook altijd voor de Western Digital Blue gaan. Of voor de Toshiba die ik in de vorige beeld heb gestoken, kun je ook proberen. Zijn ook op zich goede schijven, maar die zijn alle twee wel opmerkelijk trager naar de benchmarks die ik gezien heb. Dus ik zou persoonlijk voor deze Seagate gaan. Helaas moet ik ook die iets wat saaier dingen uit de weg hebben in deze beeld. En qua geheugen heb ik gekozen voor 8 GB Crucial DDR4 2133 MHz geheugen. Een dual slot RAM kit heb ik daarvoor gekozen. En de reden is vrij simpel. Het is een betrouwbaar merk. Het is een van de goedkoopste kits die er waren voor het moment. Ja, er zit geen echte passieve koeler op. Dus als je dat liever hebt voor de looks ervan, dan kunt je dat doen. Maar hou er natuurlijk wel rekening mee dat je daar wel echt voor betaalt. Dat kost wel €1,5, 6 of zelfs 10 meer voor zo'n passieve koeler. En qua prestaties maakt het echt 0,0 verschil. Dus voor deze toch wel budgetbeeld heb ik dat niet willen doen om daar echt mee geld in te steken. Maar voel je natuurlijk vrij om dat wel te doen. Die Corsair Vengeance kit die ik de vorige keer in mijn beeld heb gestoken op dit kanaal is ook wel goed compatibel met deze beeld. Dus dat kun je natuurlijk ook wel insteken. Of iets met een andere kleur dat misschien beter past bij deze beeld. En dan gaan we van het saaiste deel van deze beeld naar het spannendste deel van deze beeld. En dat is de videokaart. Qua videokaart heb ik gekozen voor de MSI GeForce GTX 1050 OC Dual Fan editie. Dit is natuurlijk een Nvidia Pascal generatie videokaart met 2 GB RAM geheugen. Qua klokfrequentie draait hij standaard op 1404 MHz en dan de boostfrequentie is die 1518. Wat dat best hoog is voor een videokaart van deze prijs, van een 1050 van deze prijs, is dat toch echt wel vrij hoog. En qua aansluiting zit er een HDMI, een DVI en een DisplayPort op. En de cooler die erop zit is voor zijn geld echt wel nog redelijk goed. Hij is niet even goed als de cooler die ze op de Gaming X versie steken, maar hij is nog altijd wel heel goed voor deze prijs. Op dit prijspunt ziet je niet al te veel dual fan oplossingen, wat dat echt wel heel interessant kan zijn qua overklokmogelijkheden in de toekomst. En het is natuurlijk ook wel de OC-editie, dus overklokken zou je er toch echt wel mee moeten kunnen. En dan als klein mooi toeval past de cooler die op deze videokaart zit ook heel mooi op het moederbord die we gekozen hebben. Ook een heel mooi zwart-witte cooler. En verder heb ik over deze videokaart eigenlijk gewoon te zeggen dat het een snelle videokaart is voor deze prijs. Ik heb gekeken naar de AMD-oplossingen. Ik heb gekeken naar duurdere Nvidia-oplossingen. En ik vond de gewone 1050 vond ik echt wel de beste kaart die ik in deze beeld kon persen. Dus als je een van die andere videokaarten wilt kiezen, kunt je natuurlijk altijd doen. Je kunt de 1050 Ti kiezen die wat duurder is, die wat beter performt. Je kunt dan de RX 470 kiezen van AMD, die dan nog veel beter performt, maar die ook wel een heel stuk duurder is. Of als je toch net iets wat minder wilt uitgeven, kun je natuurlijk ook altijd voor de RX 460 gaan. Dat is ook natuurlijk een heel mooie optie. Zowel AMD als Nvidia hebben allebei hun voordeel. Ik ben geen fanboy van een van die twee kanten, wil ik nog even stressen, mensen. Maar terug naar de 1050. De 1050 zal de meeste games echt op hele mooie settings kunnen spelen. De zwaarste games die er zijn, kun je misschien niet volledig maxen op 60 fps op Full HD. Maar zelfs die games kun je natuurlijk altijd wel nog op high spelen. Dat ziet er ook nog altijd heel mooi uit. En natuurlijk hebben al deze componenten natuurlijk ook stroomvoorziening nodig. Ze hebben toch allemaal wel elektriciteit nodig. Met een ratje dat in een molentje draait, gaan ze het niet genoeg hebben, denk ik. En qua stroomvoorziening heb ik gekozen voor de Cooler Master G450M, die ik ook in mijn vorige beeld gestoken had. De reden dat ik kies voor een voeding van 450 watt, wat toch echt wel overkill is voor deze beeld eigenlijk, is omdat ik het echt wel belangrijk vind op dit prijspunt dat je kunt upgraden in de toekomst. Dat je kunt zeggen over een jaar of twee, oké, ik wil video's beginnen werken, ik wil een krachtigere processor insteken, of ik wil beginnen gamen op hogere resoluties, of games zijn gewoon een heel stuk zwaarder geworden ondertussen, dat je kunt zeggen, ik steek daar een krachtigere videokaart in die wat meer zuipt.
dat je dat kunt doen, dat je die flexibiliteit hebt. Om die reden vind ik het belangrijk om toch echt wel nog een goede voeding erin steken te hebben. Een voeding of een moederbord upgrade zijn. Dat zijn echt wel dingen die heel irritant zijn om te doen. Heel veel kabeltjes moeten daarvoor losgekoppeld en gedaan worden. Terwijl een videokaart upgraden is toch een heel stuk simpeler. Voor de rest van de specificaties is het natuurlijk een 450 watt voeding. Zoals ik al zei, hij is semi-modulair. Dus je zit niet met een hele vogelnest aan kabels in uw kast. Moet geen duif in uw kabels zitten bijten in de toekomst. Het is een 80 plus brons voeding. Dus heel efficiënte voeding. Toch redelijk efficiënt nog voor zijn prijs. Zeker al 12 centimeter koeler. Dus zou echt wel nog heel stil moeten zijn. De benchmarks die ik online gezien heb op vlak van snelheid zijn heel goed. En ook de stabiliteit was heel goed die ik gezien heb op de test die Hardware Info gedaan heeft. En dat wordt ook wel bewezen door de 5 jaar garantie die echt wel uitzonderlijk is voor dit prijspunt. Dat vergt echt wel heel veel vertrouwen om op dit prijspunt op je voeding een 5 jaar garantiestickertje te plakken. Dus dat is echt wel een hele mooie voeding die ik in deze build steek. U zou moeten toestaan om echt nog een heel aantal jaar mee te doen. Ook als je in de toekomst nog krachtige componenten in deze build wil steken. En dan als laatste, tenzij dat je een van die mensen bent die al hun componenten zo aan de muur spijkert, ik heb dat mensen al zien doen, heb je natuurlijk een computerkast nodig. En voor de kast heb ik opnieuw een component van de vorige build laten terugkomen en dat is de Corsair Carbide Spec 1 kast. Is een hele mooie kast voor dit prijspunt. Tot op dat niveau dat ik eigenlijk geen andere kast zou willen op dit prijspunt. Onder de prijs van deze kast zijn er echt wel gewoon geen echt goede kasten te vinden naar mijn mening. Er is altijd wel iets dat eraan scheelt. Of hij is heel luid, of hij koelt amper, of hij is heel slecht qua bouwkwaliteit. Of het is heel moeilijk om je PC in te bouwen. Onder dit prijspunt zou ik persoonlijk geen kasten kopen. Dus over het algemeen voor deze budgetbuild vind ik het zeker wel past om deze kast te laten terugkomen. Ik zou zeker een goedkopere kast nemen. Wat dat je wel kunt doen is de Antec GX300 kiezen, want dat wil ik wel toegeven. De Antec GX300 en ook GX500 zijn ook hele mooie kasten rond dit prijspunt. Die zijn ietsje duurder, maar zijn in het geval van de GX300 toch ook misschien ietsje stiller. Maar hij koelt langs de andere kant en ook weer een stukje minder. Dus dat is misschien iets persoonlijk dat je misschien zelf eens moet naar kijken. En dan qua verdere specificaties zit er natuurlijk een hoofdtelefoonpoort en een microfoonpoort op, een reset button en een power button. Allemaal vanzelfsprekend. Zit er ook eenmaal USB 2 en eenmaal USB 3 op. Is altijd mooi om te zien dat er een USB 3 op zit. Er zit ook een koeler bijgeleverd natuurlijk. Moet wel natuurlijk, vind ik persoonlijk. Plaats voor 5 extra koelers ook. Waarvan 2 14 centimeter compatibel. Dus dat is ook heel interessant. Mocht je in de toekomst een krachtigere videokaart of zo insteken. Of een krachtige processor. Dan je opnieuw weer die upgradebaarheid die zo belangrijk is op dit prijspunt. Je hebt 4 plaatsen voor de schijven van zowel 2,5 inch als 3,5 inch. Dus extra harde schijven of SSD's is zeker ook nog te doen. En je hebt natuurlijk ook die M2 slots die niet echt een harde schijfplaats innemen. Je hebt ook een raam waarmee je uw beeld kunt showen aan uw vrienden. Je hebt een verlichte ventilator voorin, is altijd heel leuk om te zien. Het is verkrijgbaar in meerdere kleuren, dacht ik. Dacht dat je blauw en rood had. Misschien zijn er zelfs nog meer kleuren, dat weet ik niet van buiten. Er is ook plaats voor een DVD-brander voor de mensen die dat gebruiken. Ik heb het er persoonlijk niet ingestoken. Mocht je toch zo'n DVD-brander in uw computerbeeld willen, zou ik persoonlijk kiezen voor de Samsung SH224FB DVD-brander. Dat is toch echt wel de meest betrouwbare DVD-brander die er op dit moment te verkrijgen is. En daar zou ik toch echt wel voor die kiezen. De LG is ietsje sneller, maar die is ook wel minder betrouwbaar. Dus ik zou daar dan eerder niet echt voor kiezen. Dan verder is natuurlijk een full-size ATX-kast. De kast koelt meer dan genoeg voor al deze componenten. Zelfs voor mijn beeld van de vorige keer koelde deze kast eigenlijk al voldoende. Dus voor deze beeld is het zeker voldoende. En omdat er natuurlijk ook maar één koeler in zit voor de moment, is het natuurlijk nog altijd een heel stille kast die echt wel heel efficiënt zijn werk doet. Die daar niet staat te brullen naast je oor, dat je amper je game nog hoort. Dat is allemaal niet het geval. Hele mooie kast, heel goed gebouwd. Corsair is natuurlijk echt wel zo'n merk dat ervoor bekend staat voor echt stevige, kwaliteitsvolle kasten te maken. Is echt wel een heel betrouwbaar merk op dat vlak. Maar hier ga ik deze computerbeeld afsluiten, mensen. Zoals ik al zei, dit is allemaal iets persoonlijk dat ik gekozen heb, dat ik hier nu zit te samenstellen heb de afgelopen
dagen. Dus is er nu een component dat u niet echt aanstaat in deze build, voel u vrij om dat te veranderen natuurlijk, mensen. Ik zit hier niet te zeggen van je moet dat kopen of ik ga je komen afmaken aan uw deur. Dat is niet het geval. Het zijn natuurlijk alleen maar componenten die ik jullie aanraad voor deze €650 gaming PC build. Maar hier ga ik deze video afsluiten, mensen. Voor de mensen die het willen weten, de volgende video op dit kanaal wordt deel 2 van mijn Funny Moments compilatie van Worms WMD die ik opgenomen met mijn vriend Aaron. Dus een hele leuke video zal dat worden. Dus kijk daar zeker naar als die uitkomt. In de toekomst subscribe op dit kanaal als je die video wilt zien verschijnen. Of andere technologie video's of IRL video's of natuurlijk gaming video's. In de toekomst, like deze video. Als je een deftige video vond, reageer in de comment section wat voor een computer dat jij zo'n beetje staan hebt bij je thuis. Is altijd interessant om te lezen of eventueel andere componenten die je aanraadt rond dit prijspunt. De link naar de componenten die ik gekozen heb, is natuurlijk ook in de beschrijving staan. En tot de volgende keer.